een lange dag van rond de 1200 kilometer rijden kwamen de teams aan in het Lapland Hotel in Sariselka. De teams Janto en Super 7 kwamen als eerste aan. Andere teams waren nog onderweg, zoals team Mayuna, maar die hadden een goede reden om even te stoppen. Voor het eerst in 5 jaar Navigate Noord was namelijk het Noorderlicht te zien. Evelien keek op een gegeven moment naar rechts en heel hard, Noorderlicht! Ja, enorm gaaf. In één keer groen en dan denk je van dan, ja, het echte Noorderlicht. Maar het is echt uniek, hè? Het is echt uniek. Ik begreep dat dit de eerste keer was in 5 jaar dat, dat dit gezien wordt. Ja. Ja, in Navigate Noord wel, ja, ja. Ik vind het ook wel heel bijzonder. Dus, nee, heel gaaf. En ik moest van mijn dochter eentje meenemen, dus nou ja, goed. We doen het in een blikje, we nemen het mee naar huis. Ja, super, heel gaaf. Echt, ja, echt mooi. Ja. Nou, gauw de cameralamp uit, kunnen we nog even kijken. Zeker weten, dankjewel.